In Schinveld werd op carnavalsdinsdag traditioneel de hoeigeet gelanceerd. Het was de 67ste geet die met hulp van Geert Jacobs het luchtruim koos. Geert had het kartonnen dier vorig jaar bij zijn bedrijf in het Noord-Brabantse Oplo gevonden. Daar gaat ze mee, daar gaat ze mee, daar gaat ze mee. Daar bent die geet wel geet, daar gaat die geet, daar gaat die ganse geet. Hoi, hoi. Natuurlijk kon de geet niet vertrekken zonder de goedkeuring van carnavalsgroep Julia. Schummel! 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 De schummel op! Schummel! Ja, oei! Oh! Oei, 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 infectie! Daar zit het, daar zit het! Ja, toch, daar zit het! Dat je spuit gaat! Hartelijk welkom allemaal, leef nu verschillend en ook de broeden, opa's, oma's, ouders en vooral de kinderen. Vooral u de 67ste geet oplaten. Natuurlijk ontkwam ook de getenvinder er niet aan om het getenlied te zingen en hij had flink geoefend. Ja, nu. En wanneer die geet, dan geet ze niet, dan geet ze niet, dan geet ze niet. En die geet, dan geet, dan geet die geet, dan geet die ganse geet. Oei, oei. Wachten, hui, hui. Allemaal los. Nadat de ballonnen van de kinderen het Wilhelminaplein verlaten hadden, was het uiteindelijk ook tijd voor de geet om met hulp van extra veel ballonnen weg te vliegen, zodra het touw was doorgeknipt door Geert Jacobs. Ja,